Wat wie als Ben die een droombaan? Nou echt als liedspensje prinses. Goedemorgen. Ik ben Petronella, uit Prinses Modder God en ik ben prinses. Wat vies je het mooiste nog niet meer op? Het mooiste om je beroep vind ik toch het belastingyield, wuiven naar de meesken en gewoon onwaarschijnlijk sexy wezen. Je moet het hebben oer. Wat escape je mooi belastingyield? Ten eerste, sieraden, jurken, zoals dit. Wie wil dat nou net? En hinders. Wat is het bijzonderste dat je in mij maken als zonder werk hier? Ik ben een keer op date geweest met Antoon, die artiest. Maar hij hier al even op een orenprinses. Wat was mij aan jongeren die echt prinses willen willen? Ja, als het was worst, dan was ik gewoon van geen. Of toch hetzelfde als mij. Gewoon trouwen, mooie knappe prins. Mijn prins dat is natuurlijk een bliksempiebe uit de buitenpost. Pak zijn yield, word prinses. Zo makkelijk is het.